zijn er bij de Transfagarasan. Het is wel heel druk en we hebben wat dingen gehoord dat hij misschien is afgesloten voor een race. Maar we kunnen nog een stukje door in ieder geval, dus we gaan het zien. Oh, en het wordt al pittig koud. Ik heb een lekkere zomerse doorwaaijas aan. Maar nu waait 18 graden in de shadow door op mijn t-shirt. Het is voor het eerst dat ik het in Roemenië koud heb. Zometeen misschien... Jezus. Die zit er bijna op. Oh, daar loopt die weg, gast. Oh, fucking vet. Dacia is altijd hier. Holy fuck. Kijk hoe mooi. Kijk hoe mooi, man. Gruwelijk. Wauw. We zitten net boven de boomgrens hier. Super vet, gast. Echt net een race zo, kijk je naar beneden.
we klaar. Transfagarasan. Nice. Het lijkt alsof het niet waar is. Zo lang naar uitgeleefd. Dat is wel bizar. En wat vind je van de weg zelf? Hier omhoog te rijden? Fucking nice. Af en toe een gaatje hier en daar, maar ja, het is echt mooi, man. Ja, wat kan ik ervan zeggen? Ik word er stil van. Kijk, zo wordt het. Echt. Het is echt nice.